alles erin van me. Nou, Nee. zullen we dan maar gewoon los? Dan doe ik eerst wel een intro. Nee. Want ik zit hier bij een heel bijzonder persoon. En dat is Rinus. Rinus die stuurt af en toe wel eens een bericht naar mij. Of die reageert wel eens op een filmpje van de Frieske vlogger. Dus daarom had ik hem een berichtje gestuurd. Had ik zei van, hey, liep het die leuk om een podcast met me op te nemen? Hè? Ja, dat lijkt me wel leuk. Nou, voor mij zei het inderdaad, Ik ja. zei die trouwens niet in de reden. Ik Oh, zit ja? hier thuis. En toen zei ik die maar uit, trouwens niet in de reden. Ik denk, die is goed en ik geloof er net. Oh, hier is, ja, zie je naar de zin? Ja. Maar hoe kwamen ze bij dat filmpje dan? Of zie je het gewoon op die telefoon? Hoe, Ik zit gewoon op mijn telefoon te zenden. En dan zit die auto erin, trouwens niet zijn. Ik denk, oh, die hoef ik geloof er net terug in. Vond het leuk om naar de zin? Jawel. Nou, ik weet een dag de week naar mijn werk fietst. En dan door het oor 2 dagen naar vrij nam. Fietspap in en ben begin bam. Nee. Een elektrische fiets. Waar werken ze dan? Bij de kwekerij van Cabaris. Oh ja. Die zit daar in de Alpijnde, hè. Oh ja. Daar staan dingen en daar zit erachter. Oh ja, oké. Hoe vaak best je dan? Best je alle dagen aan het werk? Of, 3 dagen in de week. Oh ja. Mooi werk? Jawel. Wat voor werk doe je dan in de kwekerij? Dan kregen ze hedera's, hè. Oh ja, helaas. Ja. Knipstukjes zo en dan moest er maar in een potje doen. Ik ga wel eens een hederij in tuin gaan. Dat wil Ja. een heel lekker doen om het om die eruit te krijgen. Want ze zitten overal dan in de groen. En dan haast overal maar op ziek naar de waar ze dan zitten. Hè? De hoofdhedera. Ja, maar die groeien overal, hè. Dus als ze hem naar in de grond komen, groeien ze weer, hè. Ja. Ik wist net dat er zo'n groene vingers hier is daar herinners. Van de planten. Maar wat ik eigenlijk wel heel benijd naar wie. Ja. Ik dacht van, hey, en daar heb ik wel in een podcast met Rinus opnemen. Ik denk van, hoe is nou eigenlijk met Rinus zijn muziekcarrière? Nou, die erin behoort, ja. Ja, hè? Ja. Want de laatste zie ik denk van, hé, waar is dat nou? Ik ga geen grote hits meer voorbij komen, jongen. Nee, maar loes onder de loes en toeter. En eet veel bananen, die rent wel, hè. Ja. Er komen regelmatig nog optredens. We het boekt, overal. Hoeveel optredens hast dan? 4, 6 in de maand. Oké. Wat wil het laatste optreden? In Utrecht bij de studenten, hè. En hoe lang zit er op te treden dan ongeveer? Hoe mag het zien? Nou, maar 20 minuten optreden. En meet and greet met de fans. Ik nog. Ja. Dus echt, er zijn al je fans. En die, wat was het dan? Een meet and greet? Wat doe je Ja, op dan? een foto, hè. Oh, zo. Maar de meet and greet bij de studenten, nou, Woestlijn. Oh ja, wat dan? Nou, hij rond heel in het ondergoed om en om mijn nek heen hing je. Oh. Ik denk, muis. Toedeledogie. Ja, hè? Ja, en ik moest 12 trappen hem op. In een speciale doormaken, die zit op slot. En daar zit mijn kleedkamer achter. Oké. Dus je moet heel veel voetstappen of zo. Ja. Ja. Ja, 4 van die 6 van die studenten in die kleedkamer. Joh. En hoe wie de sfeer daar bij de studenten dan? Nou, maar goed. Ja, wat dienen ze? Nou, mij swingen en mee drinken. En in Utrecht zei ze toen, en we best er nog meer West-Oren en mannen? In Den Oever. Den Oer. Ja, die ben een verjaardagsfeest in Visaula. Oké. Visuitslag. Ah, zo. Ja, dat ben ik wel mooi, hè. Ja, hè? Maar wel heel kort. Kort. Ja. Oh ja, dat is wel. Ja, dan hadden ze de vesken of zo. Nou, als je verwarming had ze normaal niet, hè. Dan moeten ze met zo'n elektrische kacheltjes verwarmen, maar dat lukt niet, joh. Nee, snap ik. En ja, dat je zei, om je heen ben ik al je foto's, hè, die stuur je al je hartstikke ook wel. Hè? Dat Ja. is ongelooflijk, want ik zei dan een hele mooie foto. Daar stiek ik zelfs ook nog op, zei ik wel. Dat weer van, dat weer de eerste hit, denk ik, toch? Maar Marloes, ja, net. met Roes onder de douche. Dat ben de eerste hit, ja. Ja, want kun je nog een keer waarom nemen, misschien naar die tiert? Hoe gang het? Doe toch niet een keer dit versje maakt meidje? Hoe doe je dat? Nou, ik ben fan van een zangeres, Jaron. Ja.
Daar ben ik fan van. Ja. En die hadden ze in een studio. Dat was een piratenstudio. Hè. En die met mijn Wieke, Rosita, die had het vestgeschreven. Ja. En de heid had het opgenomen. Zo, en die studio hier net zulke hoge eisen. Hè. Die had vestgeschreven voor de microfoon. En hey Marloes, wie me onder de douche. Hey, ho. Ja. Nou, gaan we maken. En toen had ik Stef Eckel vreden. Oh ja. Hey, Keston, daar ben je een mediabedrijf met videoclip. Ja, Keston naar Tilburg komen, daar we de videoclip opnamen. In Tilburg? Ja, op een kermis. Oh ja, de kermis. Ja, dat is weer ik. Ja. Ja, dat weer via op een kermis, ja. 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 En toen ben ik op vakantie, en dan ben ik weer erom kwam, ben je er 1 miljoen keer bekeken. Zo. Je zat zelfs verwachten toen? Nee. Nee. Nou, toen weet Nico wel volgens mij niet helemaal los. Want ik zei, Ja, ik ben het ook best. en die videoclip die ging ik nog maar afbetalen. Wat zei die? Die videoclip ging ik nog maar afbetalen. Hè? Oh, die moest nog betalen. Ja. Oh, dat kon dan hij wel denk ik. Nou, Jan Vis kwam daar, hè? Jan Fisk? Ja. Wat dat? Een heel groot boekingskantoor. Hè? Oh, die kwam bij die deel. Ja. Nou, ik zeg, ik wil een handtekening zetten. Ja. Maar ik zeg, maar stond de videoclip in betalen. Dan moest je nog per de heel betalen. Dan moest je nog per de heel ha? Hij is een videoclip €800. Nou ja. Nou, dat is op zich altijd man, denk ik. Hè? Ja. Jan Charines, dan ben je al een heel eind verder, denk ik. Ja, jongens, maar we had er een hele... Zodat we eigenlijk weer... Nou ja, maar Loes weer al een mooie hit. Maar daarna kwam, denk ik, het Veske met Romana op de scooter, denk ik. Of net? Ja. Dat weer van mij nog een grotere hit, denk ik. Ja. Eerst de oliebollenkraam. Toen, Ja. Ja, ongelooflijk. ja. En toen hebben we het liedje Toeter bedacht met Romana op de scooter. Ja. Romana woonde net mij de baan. Nee. Zo, dat ritme was een Romana met een roze scooter te rollen waren. Hè? Ja. Want ik zeg zeggen, de Romana, dat is eigenlijk Deborah, denk ik. Nee. Maar zeg ik het goed? Nee, dat is heel fijn. Nee, zo, de woorden spelen voor Romana. Ja, dat bedoel ik, ja. Ja, Zo, Ja. de echte Romana, die zit in Leeuwarden. Hè? ja, zo, ja. Die zingt ik, hè? Ja, ik vond, ja, ik ga net jong, maar ik weet wat bedoeld, ja. Ja, daar heb ik het op gebaseerd, maar ze wonen in mijn baan in de videoclip. Nou, een jongetje, ja, nog video, mannen in huurt. Bij een camera. Nou, ik ga geen scooter aanregelen op een van de buren. Ga ik in de tuin wel zetten. Hij ervoor. Ik zei voor de scooter en de boor achterop. Ja. Op man. Ik wil de microfoon, eerst een beetje in de microfoon praten, bro. Hè? Want anders dan de jaren de meesten ja, net goed. Maar ik vind het wel mooi hoe ze dat zei inderdaad. Want het ken dan net gauw. Hè? Dan zet je gewoon een scooter hier voor in de tuin en hup, kan je een clip opnemen. Ja, weer de goedkeepste videoclip die het ooit maken weer. Dat vind ik wel mooi, ding, ja. En wat een succes. Ja. Hoe verklaart dat succes? Hoe kan het nou dat Rien Sanger het succes is, denk je? Nou, een gewoon brood, denk ik. Ja. Ja, dat doet geen gekke ding verder. Nee. Gewoon Rinus. Ja. Ja. Leuk. En had ik nog nijversjes dan op dit moment? Dus denk je van, ik moet weer eens een clip opnemen of een nijversje. Nou, we zijn er wel mee bezig. Oh ja. Zitten we er moeten komen? Ja. Ja? Oké. Maar ik weet nog net wat het wordt. Nee. Hoe is het was? Ik zei laatst niet en ik zei van, ik ga een podcast opnemen met Rinus. Dat wie de meneer van Waardnet. En die zei toen ze me van, voor mij is een keer toen gebeurd. Hier is een heel goed YouTube-kanaal, maar hele per de views. Dat toen dat YouTube-kanaal in een keer voort wie of zo. Dat in een keer aanstuurt wie of zo, of klopt dat net? Ja, dat is een keer gebeurd, ja. Ja. Dat had ook wel een grote impact hier. Ja. Ja, dat is een mooi schoftie misschien, ik weet het net. Maar herinnert je dat nog al net? Ja, dat herinner ik me nog wel, ja. Oh ja, dat is vervelend, denk ik. Ja. Ja. Ja, snap ik, ja.
Ja, zo, die maken er boekingskantoor en die hier ergens oneenigheid mee. Oh, oké. Dat wie de reden. De wie wat onenig giet en met het boekingskantoor. Ja. En die had toen wat... die hier misschien de rug op die vestjes denk of zo. Dat zou het zo doen, denk ik. Ja. Ja, ik weet het ik net. Nee, inderdaad. Snap ik, ja. Nee, dat is zo alles YouTube wat je maar beheert en opslaan. Ja. Huh? En er is ook een helemaal vestje over Doutsen. Oh, Doutsen. Ja. Dat weet ik al met de Bora erbij, denk ik, hè? Ja, dan ben je met de borden erbij, ja. Ja. Ik wel mooi. Ja, snap ik, ja. Maar Doutsen had nooit gereageerd. Nee, dat nooit reageert, nee? En Chantal Jansen, ik net, ja. Ik net, hè? Nee. Maar Loes wel. Ja, Marloes wel. Ja, die vond het wel leuk. Ja, En die hoort misschien ook wel, maar die gaan het reageerd. Nee, Marloes wel, want die ben nog zo onbekend, hè? Oh ja, ja. Ja, maar die weet ook niet gewoon bekend, ik door die noemer. Toch? Ja, iedereen heeft een bloes. Ja, maar hij maar Loes eigenlijk, weet hij mij onder de douche wel. Ja. Ja, wel leuk, ja. En was het volgende optreden dan? West wat er voor die programma zit? Nou, volgende optreden is mijn carnaval weer, hè? Oh ja, dat zit er ook in komen. Dat begint 13 februari, 13, 12, 11. Dat begint op Preet tot Menjes, hè? Menjes 10. Ja. En waar mag dan heen bijvoorbeeld? Breda, Brabant. Jeetje. Dat is 4 dagen carnaval, hè? Ja, is dan alle dagen wist er om het optreden? Nou niet meer, maar vroeger ik 15, 16 optreden in 4 dagen, hè? Ja, hè? Ja, en met een hoeska huurt. En ieder jaar die optreden al gaan. En dan ben ik het hoeske. Ja. En als meest was naar die Lietse dwarfjes, dan zeggen die optocht naar je door de dorp. Ja. Jeetje, daar had je heel wat meemaken, denk ik. Ja. En wat is dan het gekste wat je ooit meemaken hast? Of iets opmerkelijks? Nou, het gekste wat mijn kerstmeidje, dat is Camping Kids, hè? Wat zei je? Dat is? Camping Kids. Oh, dat ken ik niet. Wat is dat dan? Camping Kitsch? Ja. Ja, weer. Dat is een heel groot festival in België, hè? Oh. Ja. En daar had ik wel eens optreden. Ja, er zijn 20.000 mensen, hè? Zo. 20.000 mensen, veel vol, hè? En dan wil je heel nergens aankleed, hè? Oh. Opblaaspop, men. Oh ja? Is dat hitter of hadden mensen gewoon net zo vol met kleren op? En dan hadden de Belgen er vol op, en dan werd het hit, denk ik. Ik weet het te waar. Oh, dat is wel een ervaring best dan. Ja. Is dat een vaker spelen of een keer? Maar ik had er wel vaker geweest. Oh ja. Dus in 20.000 mensen die staan dan gewoon voor die Ja. en dan moest je optreden. Ja. En Dat treedt van alles op, hè. Zo, ik moet 20 minuten optreden. Frans Bauer komt er en die komt in. ja, kom meerdere artiesten. Ja, Ze komen net alleen voor die, zeg maar. Nee. Nee, het is een heel groot festival. Daar begint smeeën tot jongens aan dagen. Want ik kan me zo voorstellen, want ook die show inderdaad was zelfs ik al zei van ja, ik ben ook een marines. Bist ik nerveus dan voor zo'n optredens? Nou, vroeger wel, maar nou niet meer. Nee? Nee. En hoe is nerveus? Hoe dan? Dan wist hoe dan tril je of wat? Nee, vroeger zou dan heel die festival maken, maar dan wist ik de tekst nog niet zo door. Oh, zei ja, hier is de tekst misschien. Ja, dat kan natuurlijk ook gebeuren, ja. Als de Ja. tekst verjest. Als er nog wat les van dan? Of, Nee, dan moet ik de tekst nog. dat snap ik ja. Nee, dat ga ik zelfs ook wel. Ik ga zelf ook wel eens optreden en dan inderdaad ik was een briefje erbij. Ja. Maar vind ik eigenlijk net zo mooi als er een briefje Ja. beneden gast. Hè? Dan is er allerlei door het briefje. Ja. Dus ja. Maar toen die 20.000 man daar op de Camping Kitsch, zei het voor me. Ja. Wie stond ik een span voor hem? Dat ze volle meesten dan binnen of dat ik net? Nee, dat valt bij mij.
Ja, dan mij gewoon achterom, jongen. En dan gaat het podium op. Oh. Weet je, ze volle mensen. Heel nek, ik nog een keer. Weet je, dat is heel hard. Ja. Ja. Maar En de laatste keer toen ik geweest ben, toen had ik alleen nog optreden. Oh, ja. Want in de zon zag ik het doek van de borenmaker. Dat was 3 meter breed en 6 meter groot. Je uurtje. Hier is voor die makker. Ja. Oh, dat is wel mooi. Ja. En toen, voordat ik optreden, was de 1 minuut stil voor de boren. Ja, want ja, hoe lang is het nou Lien dan dat de Bora wijrek is? In 2024, nee 2024 op zo'n juni ook. Ja. Mist hij nog elke dag of hoe mag ik het zien? Of? Nou, ik mis het nog wel. Ja. Ja, ik ga ze neervangen hier op de bank, hè. Ja, hè? Ja, heftig, ja. Dat, Ja. Hoe hier het dan? Hoe kan het met jou zo'n Berto en ze laaien hier op een bankje of zo? Ja. Mensen hebben buikpijn de hele week en ook weer mensen. Zo. Ja. Ja. Ja, die is ook wel echt in, ja, maar het zei ze, die partner natuurlijk sowieso in, ik bij de muziek natuurlijk. Ja. Hé, wat zie ik altijd mij naar de optredens? Ja, het is gewoon regelmatig mij dat optreedt. Ja. Maar soms zeg ik net, nou laat het druk worden, dan moeten ze net met mij. Nee, snap ik. Nee, nou ja, ik kan me voorstellen, dat is wel, ja, vreegt heel wat van jou, hè? Ja. Dan weer jongens, ja, vaak is het jongens, denk ik toch? Ja. Of daar heen te gaan, zitten waarschijnlijk lang in de auto misschien. Ja, ik had het laatst een keer in de Café de Olifant optreden in Leeuwarden. Oh, ja. Daar is het optreden. Ja, Hoe heet dat? De olie? de Olifant. Olifant, waar zit die? Geen idee. Met de Harmonie in de buurt. Oh? Ik weet niet waar dat zit, joh. Zo volk kom ik in de stad natuurlijk, met de ouder worden, dus ja. Nee, er zit ooit begin de band in, in die kroeg. Oh, de bedoelst naar de neushoorn. Net de neushoorn. Ja, de neus. Ik dacht dat het hoor, ja, ik weet niet, je wil wel eens bij je komen, hè. Wie het toen mij, hoe heette dat dan? Hoe heette die jongen? Wie het met zanger Nijli aan het? Ik ben ooit begin de band. Hij begint de band. Ja, hij is net per se begin de band, zanger Nijli, maar. Maar Nou, ik weet niet meer welke band ik dat gewoon. nee. Oh, maar moest er optreden dan of best er zelfs best om optreden Nee, te ik zien? moest er optreden. Oké. Wie in de grote zaal dan? Of wie het in het café daar? Maar beneden in een grote zaal ook. Oké. Nou, dat is best wel een grote zaal toch, ja. Ja. Maar daar best inmiddels heel wat band van zelfs. Ja, ik ben overal west. Ja. Ik ben door heel Friesland heen west en Grijns en Drenthe en Brabant, Limburg, Zeeland. Ja. En denk dan zelfs ik wel eens van ongelooflijk zei dat ik het alweer zo bereikt ha. Ja, dit is wel een wonder met zijn vesk. Ja. Nou, die ik voor de lol bezocht, hè. Ze gaan altijd naar die artiestenfeesten. Ja. Eerst ging je naar die artiestenfeesten daar en nu besta ik zelfs een soort van onderdeel echt van de artiesten. Ja. Nou, wel mooi, hè. Ja. Was dan, wat dan het favoriete plak des te optreedst? Maar dat maakt het niks uit. Nee, maakt die niks uit? Nee. Doe ik je stoer al wel optreden, dan maakt die niks Ja. uit. Ja. Ja. Voor respect, ja, want ik bedoel, er komt je verschillende plakken, maar ik al zei, is de ene Nou, ik keer. ga in de achter was optreden. In Champino en de Veu ga ik was optreden. Oh ja. En Champino had ik wel een eigen feest georganiseerd. Ja. Daar heb ik nog dvd's van. Oh, dvd's, ja? Hmm. Had hij gelezen nog net? Nee, die had ik in de kast liggen. Hè? Oh, oké. DVD van de optreden, als het opname Ja. of zo. Kerst nog een keer weer nice zien. Ja, nou, er weer een man die koek te pakken en die had ik de buurt nodig. En die had met de camera het al hier opnam. Oh ja. Oh, dat is een mooie herinnering, toch? Ja, Wie er nog met de boren erbij dan nog ja. net? Dan binnen bij de boren erbij. Een stuk of 15 artiesten. Ja. Oh ja. Waar ben je er nog meer dan? Oh, Romanas en
Appie Skeer. Oh, Appie Skeer. Ja. Ja. En die komt ik in het Leeuwarden, hè? Ja, ik ga wel eens van Jet, maar ik kom zelf, ja, succes. Ik kom Ja, Appie net. Skeer die zit in bij Albert Heijn een oliebollenkraam, hè? Of een ijstent zit er. Ja. Want ik kom zelf over het algemeen, ik kom net zo vaak weer van die Hollandstalige feesten. Vind je dat ik er vaker heen dan? Ja, dan kerst ik meer artiesten. Ja, daarom. Ja, ik ken hem wel een paar, maar ik ken net iedereen. Want er zijn zoveel namen dan. Ik zie wel eens van die posters en denk van, jeetje, wat een naam ben ik al hier. Hè? Want ik zei bijvoorbeeld, nou, in wij komen uit Watten. Daar komt binnenkort, waar komt nou? Zanger Bertus. Maar toen dacht ik van, hé, dat die zanger Bertus, wij ook in West ben uit Wieselheide. Maar nee, dat weer bij Bertus Velde, bij uzelf in het waar bij. Dus dan ben ik wel bij meerdere zangers Bertus. Ja. Ja, want ik zit inderdaad in bij die Del. Wie dat toen? De Champino. Is er iets van Champino inderdaad? Optredens van... Oh, dat weer Willem. Willem Kruid zijn feestje. Oh, Willem Kruid. Ja, die ken ik dus echt net. Waar is Willem Kruid dan? Nou, Willem Kruid is zanger. Ja? Willem Kruid is mijn chauffeur. Hè? Oh ja? Ja. Maar die zongt dus echt? Ja, zongt ik. Maar hij is nou mijn chauffeur. Ah. Maar ik ga nou chauffeur. Willem Kruid is chauffeur 1. Ja. Herman, de ex-fotograaf, is chauffeur 2. Ja. Die Herman die vroeger fotografeerde een jongerenwebsite. Die is nog zo. wel online, maar hij fotografeert niet meer. Nee, zo. Nee, die is nog de chauffeur. Ja. Oh ja. En die zag volle feestjes. En moesten bewerken en zag volle feestjes. Toen zei ik, ja jongen, dag en nacht werken. Ja, hij zei, dat kan allemaal. Tot er van de stoel afvoer. Oh, nee hoor. Je voelt van de stoel, hoor. Ja. Wat dan? En toen zei er, nou zo ga je meestal niet, die volgens mij binnen er niet meer. Maar gewoon moet ze toch. Ik zei, dan best op verkeerde plek geweest. Nou, jeetje, zei je dan. Ik kom net op mij, maatje. Ik ga van de stoel al. Jongen, zei ze. Die heeft de volle werk, ja. Ja. En dan ga je wel de volle werken. Ja, als dat begint... Als dat wel eens handen, want toen zei het van, ik ga wel 15, 16 optredens dienen. Ja, met carnaval of zo. Nou, best rekkers dan ik net hoe werkt. Nee, zo, dan kan je jongens over uitrusten. Dan hoeft net zo lang in de auto te zitten. Hè. Nee, zo. Want die optredens word ik meestal, nou, het is 20 minuten toch? 20 minuten en dat is klaar. Hè. Ja. En wat binnen de verste vestjes, die is er altijd jongst? Marloes onder de roes, toeter. Ja. En eet veel banaan. Ronnie Ruisdaal. Ja. Ja, dat is ook een leuke gearworking, hè? Ja. Bij Ronnie Ruisdaal van de Shonies, dacht ik. Ja. Ja. Ja, leuke klusjes hebben we dat gemaakt, hè? Ja. Maar is dan net soms een beetje, hoe ik het zeggen, dus denk van, nou, die ene moment is het eigenlijk voor 20.000 mensen misschien op te treden. En de andere moment is het in een soort van kwekerij maar tussen een hedera's. Hedera's, mag ik zeggen. Hoe is dat verschil tussen die twee dingen? Maar dat is gewoon, joh. Dat is voor die ook gewoon die... Ja. Ja. Snap ik, ja. Nee, dat is voor die, ja, ze groeit misschien. Hè, dat is van, ja, in moment stik op te treden en de andere moment dan stik ik met mijn vingers in bij de planten. Ja. Ja. Maar ik is een roemsje, dan had ze jezelf net een hederaar hier, Sjukbo. Nee. We hebben net. Nou ja, zo, ze tuurtje in de planten deed, hè. Ja? Ja, kijk, ja, ik ga gewoon een hederaar gewoon die week binnenkort een keer in. Ik weet nooit hoe die ding inderdaad te verzwaren maakt, maar... Nee, dan hakt ze net bij, dan let ik er net op. Nee, Dat snap droogt ik, de hè. boel op. Ja, dat droeg is uit, hè. Ze moeten nooit water hebben op planten, hè. Ja, als je daar krijgt op fabrieken, daar krijg je worden nou water. Ja. Ja. Je de meesten denken van, goh, mijn eigen hier telkens wordt op een del. Maar dus hing je gewoon zoveel dingen hier. Dan werd ik telkens naar shock. Dat ik denk van, hé, wat is dat nog niet een keer weer? Ja. Zoek een keer weer een foto van die wat horen en dergelijke. Wat is het? Rinus de Lawaai? 2025, 2026? Hing het erboven daar. Oh, daar zeker. Ja. Oh ja, dus die in de lawaai voorstelling is opgeschreven. Oh, dit is dan hinnen? Ja. Oh, zo. Jan Dino zoekt dingen.
Ja, daar ben ik wijntje geweest. Oh, dat is kijk best. Oh ja, 20 januari. Dus ik zit nog stil. Ja. Oh, hoe weer dat? Ja, ik moet me mooi voorstellen. Ja, hè? Oh, dat is wel leuk, ja. En maar waar is er dan heen, hè? Dan mag ik er alleen nog in, hè? Ja, en ik is het echt... Ja. Oké. Maar ze is nooit alleen nog in lawaai. Nee. Dus het is nooit dus het is nooit beleven dat er alleen bij een voorstelling zit. Nee, dat Dan gaat gaat net er met gebeuren. trot, denk ik. Nee, dat denk ik echt niet. Nee, want oors gisteren had bij Deborah bijvoorbeeld net zo'n ding daar. Ja. Oh ja. Want ik Ja, zo... maar de borden moest ik wel opleiden werk heen gewoon, ja? Ja, hè, wat dan? Als het borden hebben gevoeld, dan trok ze de molen wel eens in. Oh ja? Ja. Die is de voorstelling. Ja. Dan zei hij gewoon, vind er niks aan. Toeledoki. Ja. Oh ja? Ah. Dus dat, nou ja. Ja, ik heb een keer meemaken toen bij een vrouw, cabaretier, en toen die begonnen steeds hoe ziek te zijn, de ouderdom te kletsen. En toen schreeuwde ze, daar heb ik niet voor betaald. Dan hebben Hoe verder dan? nee, toen had ze zijn in de pauze, maar daar zit. Oh. Nee hoor. Ja, zo ja. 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 Jeetje. Ja, want ik zei, ik kan het controleren wat die vrouw zegt wel. Nee. Of ik maar één naar beneden, maar dit kunt u niet zeggen, dat ik moet er rekening mee houden dat ik zeg. Nee, dat wil ik het net. Nee. Nee. Die wordt een heet gebakende type, of hoe mag ik het zien? Die wordt wat sneller op een kast te jagen. Ja. Ja. Dus voor sommige onderwerpen houden ze net. Hè? Nee, dat... Nee, ja, ziektes en dood en daar houden ze net van. Nee, snap ik. En mag ik even zien, want wat zoek ik heel wat lijstjes in. Waar is dan nog in dan? Want ik zie de Pink Floyd Project. Dus Ja, daar ben ik al eens. Ja, maar die oren daaronder zoeken. Wat is het? Wat zit er? Ja, dat is ik pas in april zoek wel. Volendam. En Oh, Volendam. Goh, dat is Volendam muziekloop. oh, zo. Daar word ik er nog geen in de lawaai. Dat ben Jan Smit of zo. Nee, een coverband van Volendam. Oh, zo. Dat is Volendam muziek. Leuk. En moest zelfs ik nog wat vertellen of kwijt of zo? Dat zei ze van, goh, dit zoeken we wel graag vertellen. Om de meesten die was naar de Friese vloggers, jongen. Nou, zo, meesten denken, waarom draaien ze met muziek niet bij Radio NL? Ja. Nou, zo, daar maak ik me net druk om. Want ze draaien die muziek, had ik begrepen, dat het zei het niet schrikkelijk, maar ze draaien die muziek net bij Radio NL. Nee. En waarom draaien ze net bij Radio NL? Nou, ik heb wel eens net dat ik die studio waar ik dan opnam, maar van toeter en Romana op een scooter en ze eet veel bananen, draaien ze daar wel bij Radio NL, zo dat weer de goede studio. Oké. Oh, als je bij de ene studio opneemt, dan kan het wel bij de andere studio naar mij het net of zo? Nee, zo dat vinden ze het kwaliteit aan mensen. Oh, zo. Ja, ze vonden toeter qua kwaliteit net heek nog. Nee. Maar eet veel banaan, dat cool wel. Ja. Oké. Wat vies daarvan, hoor, dat ze die muziek net draaien willen? Maar dan zit je ze bij uit. Ja, daar hebben ze wel een oplossing voor, hè? Zo, Oh, ja? Ja, daar hebben ze Daddy Music hebben ze daarvoor, hè? Daddy Music, wat is dat dan? Dat is een muziekkanaal op YouTube, hè? Oh, zo. Nee, op een kist opzoekje. Ja, dan kan je gewoon naar een oorkanaal luisteren. Ja, zo dat kan je inscannen. En, Oh ja. En daar draaien ze die dan wel? ja, dat zijn de jongens DJ's en dan kan je me gewoon overrijden. Oké, dan kunnen we dik onvreden. Dus als we dan bel je naar Daddy Music of om je wat een berichtje sturen, dan kunnen we ik onvreden. Ja. En wat is dan die eigen favoriete veske dan? Dat staat van, dit is mijn favoriete veske, wat ik makkelijk haven. Dus het meest favoriete veske om te jongen. Eet veel banaan, roes onder de roes, toeter. Oh, al jekker man. Ja. Ja, dat kan natuurlijk ook, ja. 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 Nou, leuk. Nou, wat meer onbelangrijk, bedankt voor dit gesprek, hè. Ja. Ik weet niet of het nog verder wat vertellen was, maar... wat is dit? Waar is dit? Sharon? Ja. Waar is Sharon? Daar de zongerij om begonnen, hè? Dat is de jongerij mee begonnen. Want toen zei het van... Toen is het eigenlijk... Hoe is het verhaal om in elkaar? Maar even lees me niet in want ik doe haast het vers gemaakt van... Ik wil... Hé, maar Loes, wil je met me onder de douche? Ja. Maar het wie dan via Sharon of zo? Ja. Hoe mag ik het zien? Ja, dat is Sharon de Hoes, hè?
Ja, Daar die ouders in de studio. ja. Maar hoe koest u Sharon dan? Dat is tegen kamers bij de studio. Die wie ik zangeres, hè. Oké. Die ik een keer in de champagne optreed. Met Sexy Hexie. Ja. Sexy Hexie? Ja, die stuurde ik op YouTube. Oké. Maar die best in de chinkamer of zo? Dan had je vregen van, kan je een vestkop nemen? Doe best er zelf gewoon heen gaan? Ja. Hoe mag het zin? Dan best er gewoon heen gaan als het ombellen en ze willen gewoon een vestkop nemen hier? Nou, zo mijn vriendin zei, daar werd je rond, joh. Ja. En mijn vriendin belt de foto op door, hè. Ja, Die zei, oh ja, leuk. Ring! Ten beste van Mark hier. ja. Nou, ik zei, nou ja, wat maak je? Oh ja, ik zo'n vestkop nemen. Ja, nou ja, ik heb moeilijk zitten met Chiron onder de douche. Ja. Nou, ik denk, oh, Marloes klinkt wel leuk. Ja? Had ik Marloes betaald, joh. Ja, zo ja. Maar had ze een tatoeage van Sharon? Ja. Waar kan zien? Oké, wanneer had hij settelen? Dan had hij al lang of? Daar heb ik vorig jaar zetten. Oh, vorig jaar? Ja. Oké. Ben je hier in Drachten? Of, Ja, ik ben in Drachten op een stationswij. Oké. Er zit zo'n tatoeagezaak. Maar ik zie wat ik goed zien. En dit is dan Sharon die hier op, Ja. op de plaats zit. Ze had ik zelf onder tatoeëerd dan. Zo van, Ja, dat is kusjes. haar handtekening. Ja, zo ja. En daar heb ik printschap mee, joh. Ja, maar nu vond het wel bijzonder omdat ze dat Veske dus opname had Ja. toen destijds. En dat had De heid had het op, nam bij mij maar het vestgeschreven. Ja. Oh, die echt een familiegebeurtenis bijna. Ja. Ja. Maar En zij nou bij een vriend Johnny. Oh ja. En die had ik een studio. Ja. En die zit in Nederland. Oh, nylon in Ljout of het dwarp nylon? In het warm Nederland, hè. Oh ja. Dat wist ik uit iPop. Ha. Ja. Ja, want dat is nou ja, dat heb ik hartstikke goed met Oosten, denk ik. Want je maakt eigenlijk altijd Hollandse vestjes, hè? Ja. Nou ben ik de Frieske vlogger, dus ik doe dat in het Fries. En op praat ik Friesk. Ja. Als je ooit nog een Friesk vestje maken dan? Nee, nou net. Waarom net? Nou, als je weekje kan Fries rouwen. Ja. Weekje kan Fries rouwen. Maar ik zit nou bij Grenzers. Easy Bookings. In Ja. Eelde. Je zit bij de grens, dus dat is het probleem. Dus ik weet het al. Ja. En hij volgens de Grenzers Fries gevestigd, jongens. Skroon. Dan werd het een probleem. Ja, dat En is Wiekewald heeft me voor Easybook geschreven. Ja, zij schreef de vest en hij steekt de vest in de boes. Ja. Nee, dat is een probleem, denk ik. Hè? Ja, nee, dat wordt lastig dan, hè. Grenslanders die Friese vesten beginnen te schreeuwen, dan weet ik hoe het klinken gaat. Maar, mijn jong, bij mijn jong, ik weet dat ik het net. Dan, Nee. dan komt het op een kop verkeerd, denk Nee, ik. dan wordt het Tammo-muziek. Ja. Die zou ik ook wel voorbij komen. Tammo, hè? Ja, wie Stefan. Dat vind ik wel grappig. Ja, leuk toch? Je doet het leuk, hè? Ja. Die had ik op school zitten in Friesland. Dus die had ik geleerd in Friesland. Dat is onbelangrijk. Oh, hij had grensleerd in Friesland. Nou, dat weet ik niet. Dat ging net vanuit. Maar ik denk dat al Grenslanders wel cool. Maar je had zijn opleiding die in Ljouw. Dat weet ik wel. Oh, ja. Dus je had het beste had er leerd in Ljouw, denk ik dan. Ja. Hè? Dus er moest er eens bij komen natuurlijk. Ja. Nou, ik vond het hartstikke leuk, Rinus. Hey. Ja. Hier, dank voor het peteren. Ik had het idee dat ik nog wat wou, maar die praten cool. Ja. Maar ja, om hier nog zo lang aan te zitten, dan heb ik de oren net doen van. Hè? Nee. Dit is wel gezellig. Ja, toch? En dan kan ik knippen en een plakje in wel wat Ja, ja, maar is er wat van. Ja, Leuk toch, net? Vond je het wel leuk om zo een podcast op te nemen? dat wel. Nou, mooi. Dus mij nog een keer komen. Dat wel. Best genoeg. Hey, ik wens je nog heel veel succes met die carrière Ja. verder. Hè? Door rustig rond hier in het carnaval, hè? Nou, dat komt wel goed. Ja, ja of gooi je alles los, dat maakt me niet. Ik bedoel, waar ben ik aan de zee, dat is het rustig rond wel mast. Maar dat komt vast goed. Nou, Nou, leuk om zo weer maar te praten. Want ik, wat ik zei, 15 had ik ook al geïnterviewd. Maar nou werk ik. oh ja, toen weer met Marloes. Ja, daarom. Ja, Onder de droge douche. ja onder de droge douche. Ja, gelukkig is die er net over die, hè? Nee, volgens mij wie ze bang voor water toen. Ja, ze had wat watervrees, had ik het idee. Maar goed, dat maakt het niks. Maar Ja, ik ze had al een keer een videoclip maken. oh ja?
Oh. Je zeurt te veel. Oh. Ja, daar kwam wel zo'n, dacht ik. Ja. Ja, en dan stek ik een filmpje met een interview. En dan zei ze, er zit een douchescan in en dat wil je voor mij bedoeld. Oh, zo. Oh, ja. Ja. Nou, zo. Mooi, toch? Mooi. Dieren dank, Rinus. Ja. En een soort succes nog. Nou, bedankt.